Ik voel me eigenlijk al de afgelopen dagen zo rot. En Mike en Lydia zijn zo rottig bezig. Niet alleen Mike en Lydia, maar iedereen eromheen is tegen mij bezig. Dat ze allemaal weten wat er aan de hand is. En ik niet. Iedereen is nu in de feeststemming en daardoor weet ik dat het gewoon een beetje mee gaat vallen. Maar ik heb besloten te stoppen met Happy Girls LC. Ik kan het niet meer, ik wil het niet meer, ik doe het niet meer. Ik ben op, klaar. Ideeloos, ik heb geen ideeën meer. Lydia, schat, ik weet dat we de alle tijd beste vriendinnen gaan blijven. En dat we elkaar nog heel veel gaan zien. Maar ik kan het niet meer. Dus mijn boodschap van vandaag is dat ik ga stoppen met Happy Girls LC. Ik vind het eigenlijk heel erg jammer, Crystal, dat je via deze weg laten weten dat je ermee wil stoppen. Ik zag al een tijdje aan je dat je het heel moeilijk vond. En kijk, we zullen altijd vrienden blijven. We zullen elkaar altijd blijven lastigvallen en dat doen we nog steeds. Alleen over dit onderwerp hadden we het niet gehad. Dus ik vind het wel jammer dat je het via deze weg doet. Dus vandaar dat ik via deze weg ook antwoord ga geven. Hoi lieve schat, bij deze van harte gefeliciteerd met uw 28e verjaardag. Hartelijk gefeliciteerd lieve. Het valt ook nog. 28 jaar geleden kwam er bij Jurat op Muts. Dus bloederig en zo en vies en gewoon niet leuk om te zien. Maar ik moet zeggen dat je goed bent opgedrukt. Dus ik kan me nagenoeg herinneren dat je als kleinkind, babykind nog helemaal lag. Nu heb ik inmiddels al kleinkinderen, of hebben wij inmiddels al kleinkinderen van hem gekregen. En dezelfde kinderen in de warmte gehad. Dus in ieder geval bedankt voor de mooie jaren en ik hoop nog heel veel mooie jaren erbij. Schat, groetjes. Dikke kus. Hey lieve schat, 28 jaar. Gefeliciteerd met je verjaardag. Langza klesto leven, langza klesto leven, langza klesto leven in Disneyland, in Disneyland, ja in Disneyland. Hip de bip van Mulan en van Amanda, een hele fijne verjaardag. Hey Crystal, vanuit Disneyland Parijs wil ik een hele fijne verjaardag wensen en maak een leuke dag van. Yo Crystal, gefeliciteerd met je verjaardag en hoop dat je nog veel jaren bent. Hey Moppie, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. We wensen je nog een hele goede dag toe. Dag liefje, gefeliciteerd met je 28e verjaardag. Ik hoop dat je heel veel plezier gaat hebben met je verrassing. Maak er een mooie tijd van. Ik hou van jou. Hey sis, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Hey sis, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. 28 jaar alweer, het gaat toch zo snel hè. Ik wens je een hele fijne dag. Hoi schatje, van hartelijk gefeliciteerd met je 28e verjaardag en maak er een hele fijne dag van. Hey Crystal, ik wens je een hele gelukkige verjaardag toe.
Hey Christel. Ja, het is even wennen hoor met zo'n vlogcamera en hopelijk ga ik het ook nog leren. Maar voor nu, bedankt voor je hulp de afgelopen tijd sowieso. Eigenlijk mijn luisterende oortje via WhatsApp. Altijd even handig, even een klein appje, even wat gezelligheid. Maar waar dit berichtje eigenlijk voor is, van harte gefeliciteerd met je verjaardag. Maak er een mooie dag van. En heel veel plezier met Mike en de kids. En natuurlijk met Lydia als je weer naar Disney gaat. Want ja, die grote verrassing. Waarschijnlijk ga je het wel zien. Veel plezier vandaag en tot snel.